Wanneer vrijdag de avond viel over Venray en de sterren begonnen te stralen, stonden in Landweert zo'n 200 deelnemers te popelen om mee te wandelen aan de lichtjesoptocht in de Venrayse wijk. En met Prins Bert voorop werd er doorgebouwd aan misschien wel de nieuwste traditie. Drie jaar geleden, net voor de corona, hadden wij ons 11-jarig jubileum. Daarvoor waren ze eigenlijk iedere keer naar de lichtjesoptochten wel geweest. En omdat ze 1 keer 11 hadden, hadden ze toch het idee van we moeten iets doen wat nog niet in de gemeente gebeurt. We waren net toegetreden tot de Vorstenraad en toen zeiden we op een gegeven moment we doen een lichtjesoptocht. Dus als eerste in de gemeente Rooij gewoon een lichtjesoptocht in Landweert. En is dit een optocht voor iedereen in heel Venray of alleen maar jullie wijkbewoners? Het is voor iedereen, iedereen is welkom, iedereen mag meedoen. Hoe meer zielen, hoe meer vreugd, hoe meer lampjes, hoe feller, hoe leuker, hoe beter, ja, hoe leuker het ook is. En dan ga ik natuurlijk vragen, is er dan ook een winnaar, net zoals met de grote optocht in Venray? Of zijn er kleine prijsjes te verkrijgen? We hebben 3 prijzen. Toevallig komt er net eentje voorbij die de tweede prijs had verdiend. Dus we hebben 3 prijzen en die kiezen we zelf naar aanleiding van hoe is de skelter, de bolderkar, hoe zijn ze zelf versierd, hoe zit het met de lampjes natuurlijk. En daar wordt de winnaar uitgekozen. Ja, hoe gaat het dan? Hoe kom je aan al die vrijwilligers? Nou, wij hebben eigenlijk gewoon een lichtjesoptochtcommissie, die regelen alles. Die hebben eigenlijk de hele avond opgezet, de prijsjes, de prijswinnaars gekozen, etc. Maar ja, zonder de verkeersregelaars van Venray hadden wij dit nooit kunnen regelen. Want hun zorgen toch dat de wegen afgesloten zijn, dat de kinderen veilig de straat over kunnen, dat er geen gekke dingen gebeuren. Morgen hebben we de installatie van de prins en daarna gaan we toch even roetje. Zondag hebben we ons eigen bal hier. Dan komt Waldina en Maaike Kira een feestje. Dus hebben we 3 artiesten op de bühne. Maandag hebben we de grote optocht natuurlijk. En dan gaan we nog met de raad heel even naar Maasbree toe, want daar komt onze prins vandaan. Dus gaan we daar nog even de boel op stel te zetten. En dinsdag hebben we weer een jeugdbal. En dan hebben we de finalisten van het LVK hebben we goed zat en verrekkers mooi. Komen daar dan ook veel mensen op af? Ieder jaar staat hier eigenlijk gewoon de tent helemaal vol. Ja, vorig jaar hebben we ook kunnen vieren, gelukkig. Maar ja, toen was het iets minder druk. Maar ja, mensen, 2 weken van tevoren werd pas bekend, van Slovert gedoor. Heb ik nog vrij, krijg ik nog vrij. En dat is, maar wij verwachten gewoon de komende 2 dagen dat hier de balstad weer met de benen buiten is. Dan heb ik natuurlijk de vraag, maar waarom zou je hier naartoe komen als het in Venray zoveel is? En dan, waarom zou je dan hierheen komen? Ik denk dat wij een vrij toegankelijke vereniging zijn in de wijk Landweert, maar kom er van buiten Landweert, kom vooral ook hierheen. En het is gezellig, leuke artiesten, een goede DJ Mark hebben we ook nog. Dus een en al feest. En dan denk ik aan volgend jaar, dus zo'n lichtjesoptocht, zie je dat groeien dan? Volgend jaar gaan we hem zeker organiseren, dat is 1. En wij hopen natuurlijk dat hij dan nog groter wordt. En ja, wie weet waar we in de toekomst naartoe gaan. Misschien wel echt de grote wagens.